Ik wil jullie graag even meenemen naar mijn dahlia's. Welke dahlia's er op dit moment allemaal in mijn tuin bloeien. Op dit moment is het te laat om nog de dahlia's te planten. Maar wil jij genieten van de volgende bloemen? Bestel dan nu alvast jouw voorjaarsbloeiers. Kan je die in het najaar planten en kan je er van het voorjaar van genieten van het volgende tuinseizoen. Hoe leuk is dat? Maar dit zijn de dahlia's die op dit moment in mijn tuin bloeien. Kijk hoe mooi. Het is toch prachtig.